Dit weer de allereerste melding van de Nijenpost, hè? Ja, het leek wel ingestudeerd, maar ja, het was inderdaad de allereerste melding. Die was ook in Franeker, dus ja, een hele mooie eerste rit. Een ambulance is van nou al vlugger in het warpen, likas dron riep, minnesgeer en op het beeld. Wat maakt deze locatie nou eens kijken voor een ambulancepost? Nou ja, je ziet het eigenlijk al. Er is een garage. Excuses voor de rommel, want we zitten nog midden in de verhuizing. Maar het is een garage met een prima gelegenheid om hier een ambulance te stallen. Je komt hier in een kantoorruimte met voldoende mogelijkheden. Maar dit is eerst een gezinswenning? Ja, dat klopt. Er heeft een gezin in gewoond. En vandaar dat er eigenlijk zoveel ruimte is voor ons. Met ja, onze eigen uitgekozen inrichting. Hoe wie het nou verdeeld, post Haas en post Frenchier, en hoe is het nou worden? Nou, in Harlingen hadden we tot gisteren 2 ambulances. Eentje van 8 tot 5 en eentje van 8 tot 8, dus 24 uur. En die auto van 8 tot 5 die is daar weggehaald en vanaf vandaag gestationeerd in Franeker en ook 24 uur per dag. Dat betekent dat de bereikbaarheid een stuk verbeterd is en de beschikbaarheid. En dat komt de aanrijdtijd ten goede. De landelijke norm is dat 95% van de ambulances binnen 15 minuten te plak wezen moet. In Friesland wordt dat nou nog net overal helle. Zo, de eerste rit, Dingen. De eerste rit? Ja, Ja. het zit erop. Vond je dat? Ja, geweldig. De huisarts was er te plaatsen en die viel het ook al op dat wij erg snel waren. Dus de post Frenchier had zijn symbool. Nou, zijn eerste rit heeft hij al bewezen, ja. Ook op oren plakken in de provincie worden nieuwe ambulanceposten gebouwd.